tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur. But I love the race. Morning. Het is maandagochtend. Net 5 uur geweest. En we gaan naar Londen. Ik ga zo eerst met de auto naar Breda. Mijn collega Jan die is al vertrokken. Die vertrekt als het goed is nu met een groep vanuit Emmen. Richting Breda. En wij ontmoeten elkaar daar. En dan stap ik in Emmen op de bus. En dan neemt hij de auto die ik bij me heb over. En dan gaat hij terug naar huis. En ik rijd vanaf daar naar Calais. En dan gaan we op de trein van Calais naar Folkestone. Met de bus in de trein. En vanaf Folkestone rijden we naar Londen. En dat is dan nog 2,5 uur. Dus, mag dat? Ja, zeker mag dat. Mijn dienst gaat zo in. En vanaf dat moment heb ik 15 uren diensttijd. Dus laten we zeggen dat ik hier om 6 uur wegrij. Plus 15, dat is tot 21 uur vanavond. Zou ik mogen arbeiden. Maar, en telt dat dan als rijtijd? Nee, want het is in de personenauto. Is dat tegenstrijdig? Jazeker. Ik voer hem echter wel in de tachograaf. Ik moet me dus wel aan pauze houden. Dus ik ga daar zo al wat heen. En dan kan ik nog even koffie drinken bij de pomp. En tegen de tijd dat mijn collega daar dan is met de bus, heb ik gewoon pauze gehad. Schone lei. En dan kan ik beginnen met busrijden. Als ik nou was begonnen met busrijden, dan was ik vannacht om 3 uur of zo al begonnen. En omdat het dan nachttarief is, om het even te noemen, heb je maar 12 uur diensttijd. Dus dan zou ik vanmiddag om 3 uur moeten stilstaan. En dat gaat niet lukken. Ik denk dat ik er rond 3:30, 4 uur wel ben, geparkeerd en al. Dus dat is niet mogelijk om de hele rit met de bus te doen. Plus dan zou ik ook misschien te weinig rijtijd hebben voor de hele dag. Als ik eerst naar Emmen moet en dan naar Calais en dan naar Londen. Whatever. Deze optie is beter, gunstiger, relaxter. En dan heeft mijn collega ook wat te doen. Engeland, paspoort mee. Deze is voor nu. Planning voor de komende dagen. Dan heb ik nog een e-mail van de coachparking. Goh, vanaf vandaag 3 uur tot vrijdagochtend 12 uur. 3 uur in de middag, hè? 610 pond. Ja, jongen, dat is zo duur. Maar goed, 12 uur inchecken, Eurotunnel. 13:20 vertrek. Groene reisblad voor Engeland en voor België, Frankrijk. Al het gele is wat ik moet doen. Dus dat stelt niets van voor. 250 kilometer naar de Shell, Hazeldonk. We komen eigenlijk tegelijk aan. Dus nu eventjes snel spulletjes overgooien. De mensen hebben even pauze. Die zijn allemaal binnen bij de pomp. Dus dan kunnen wij even rustig wisselen. We zijn bij Hazeldonk, dus bijna op de grens bij Breda. Nou, dan kan ik hier ook nog even pauzeren. En dan zo rustig vertrekken. We hebben alle tijd, geloof ik. Want ik mag vanaf 12 uur inchecken bij de boot. Trein bedoel ik, geen boot. Jan, dankjewel. Applausje voor Jan. Hey, lekker Jan. Hoi. En ik neem het hier van Jan over. Hey. Oké. Ja, nou, mijn naam is Teresa. Ja. Jan heeft alles al uitgelegd, denk ik, hè? Ja. Nou, mooi. Dan kunnen we gaan. Doei. Ja. Oké, beter. Rennen, maatje. 253 kilometer naar de boot. Calais. Ongeveer. Het is niet helemaal Calais. Ik kom even niet op de naam. Maar ik zag steeds boot, dus automatisme. 253 kilometer naar de trein. We gaan nu zo de grens over. Dus dat is 3 uur en een kwartier rijden. Dan hoeven wij vrijdag natuurlijk ook niet zo heel veel. Nou, heb je er zin in? Ja hoor. Mooi. Jullie ook? Denk het wel. Goed zo. Denk het wel. En dat geeft de schijn dat ik ook wel dom zal zijn.
lui. Over 10 minuutjes of zo zijn we bij de trein. En we moeten nog... Ja, we gaan met de trein. We gaan met de bus in de trein. We moeten ons eerst even aanmelden, dat doe ik. En dan zorg ik dat we naar binnen mogen. Ik weet niet helemaal meer precies hoe het gaat, maar dat horen jullie zo meteen van mij. Maar we moeten waarschijnlijk even door de douane. Dan moet je zorgen dat je je paspoort meeneemt en die moet je laten zien. We moeten dan ook allemaal uit de bus. En dan gaan ze even door de bus heen, even checken of we geen illegale shit bij ons hebben. Dus... zorg dat je je paspoort zo meteen binnen handbereik hebt. En als we dan eenmaal aan boord zijn van de trein, dan ga ik jullie vragen om te blijven zitten in de bus. Want eigenlijk is het maar een half uurtje. Je ziet niks, het is een donkere tunnel. Dus helaas geen vissenaquarium. Yeah! Tunnel La Manche. Sous La Manche. Oh ja, hier. Verschil tussen bussen en auto's en vrachtwagens. Oké, gaat dit nou goed? I don't know. Oh, hoi. Hi, sorry. Okay, let me see. You have a reservation for... Yes. Do you know how many passengers? 81. With you? Without, so 82. Oh, here. 12, yeah, got it. 77, 37, 27. Ik ben gewoon hartstikke blind. Thank you. This one's for the windscreen. Okay, perfect. Thank you. Look at Harry in the Waddy. Zo, nou, We gaan even doorlopen. Even blijven staan daar. Blijven staan. Ik moet hier even uitrijden, maar dat zijn mijn spiegels daar. Yes, nou kun je lopen. Ja. dankjewel. Joejoe. Ik ben daar nog. Het is een kwestie van de bordjes volgen, maar even goed kijken waar je dan heen moet. Want border control. Ik weet helemaal niet wat ik moet doen. Ik ben hier als eerder geweest, maar ik ben gewoon doorgereden. Ik weet het ook niet anders. Hoi, moet ik hier stoppen? Hi. Just on the right and you follow the bus. Ah, oké, perfect. Thanks. Jeetje, ik weet even niet waar ik allemaal moet kijken, joh. Daar is nog 1 bus en daar nog 3 bussen voor mij. Daar moeten we even op wachten. Kijk, en daar zie je mensen lopen. Die zijn met het paspoort door de controle gegaan. Dat is de douane. En hier zijn gewoon allemaal auto's. Die gaan hier er ook doorheen. Er is nog 1 wachtende voor u. Oké, ik zet hem nu hier neer. En dan mogen jullie uitstappen en achter de bus langs over dit zebrapad. Hier naar binnen links, denk ik. Oh, die meneer die gaat het wel eventjes vertellen. Hey, even wachten, even wachten. Driver as well? Oh, oké. Ja, jullie mogen eruit. Wel, Ja, je m'appelle fromage. dat gaat je wel lukken. Zeker. Niet je paspoort vergeten, uiteraard. Empty. Hij heeft mijn paspoort. Thank you. Denk je wel. Ja, graag gedaan. Fijne dag. Hetzelfde. Ja, volgende halte. Nou ja, hier, we zijn nog bij de trein. Ik moet ook plassen, kom op. Iedereen is weer ingestapt en nu rijden we naar de volgende slagboom. Geen idee wat we daar gaan doen, maar prima. Hallo. Mijn paspoort? Ja, kijk. 81 plus me is 82. Ja. Through here before. Yeah, one time. Right hand side there, you park up in front of the glass building. Yeah. And all- They need to get out of the bus again. Yeah, so, Ah, oké. this Ja, oké. Thank you. Oké, we gaan hier bij deze slagboom nog een keer allemaal uit de bus met je paspoort. Want dit is namelijk de Engelse grens. Hi.
Hello. Everyone has to go inside except for you. Oh, okay, perfect. You're all good. Okay. When we go with the boat to Dover, I need to go first and then the group. So it's a bit different. yeah. Different Here it's procedure. easier, yeah, because Oh. Bonjour. English, French. English, please. Yeah. Have you got? You can follow, please, line 7. 7. Green light. Okay, yeah. Okay for you? Yeah, perfect. Have a Okay. good day. And perfect. Thank you. Ja, oké. Dus zorg dat je zo snel mogelijk weer bij de bus bent. Omdat we waarschijnlijk binnen nu en 10 minuten al aan boord mogen. Oké, iedereen even zitten, want we gaan zo de dingen zo op de trein. De trein staat hier rechts. En daar gaan we in. Die kap die gaat gewoon dicht, zeg maar. Nou, ik ben benieuwd of ik hem er in één keer in krijg. Hoor je niet? Thank you. Mooi. Staan we erin. Stelletje dingen onder de wielen. Hi. Engine off and park and first position, please. Zo, dan staan we erin. Het is nu nog licht natuurlijk, maar we gaan, je kan nu niet zoveel zien. En straks, als we echt in de tunnel zijn, want we staan nu nog op het spoor buiten, dan is het gewoon donker binnen. Ik ga jullie ook vragen om lekker te blijven zitten. Heeft de airco dan wel aan? Nou, ik moet de motor uit hebben. Dus ik doe de deuren wel open, zodat er toch wat frisse lucht binnenkomt. Want het is heel warm hierboven. Ja, dat weet ik. Het is ook warm. Please ensure that your handbrake is on and that your vehicle is in first gear or park. Should an incident be detected in your carriage, the following alarm will sound, followed by an evacuation announcement. Kijk, we hebben dus een eigen afgesloten coupé-ding. Kijk, als je daar door het raampje kijkt, dan zie je nog andere auto's staan. Helemaal als je hier langs loopt, dan kun je naar de wc en zo. Dus daarom kun je lopen. Je mag dus niet tussen de voertuigen inlopen. En dan zie je echt dat we een privé wagonnetje hebben. Daar staan weer allemaal auto's. Hier, dat past precies, jongen, met de spiegels ook. Dat is echt, het lijkt wel alsof het ervoor gemaakt is. Hoe laat is het? 10 voor 1 en we rijden al. Bijna 20 over en we zijn al door de tunnel, dus het is echt maar een half uurtje. We staan in Engeland. Ik hou nu eigenlijk alleen in de linkerspiegel mijn banden in de gaten, dat ik zo dicht mogelijk langs de rand ga. Breder dan dat is het ook niet. Dankjewel. Nou, volgende uitdaging is deze knik in de weg. Als je hier naar het asfalt kijkt, dan zie je al dat er heel veel mensen met de bumper in de grond hebben gezeten. Dus we doen de verings omhoog en dan rustig oprijden. Beetje gas houden. En dan zijn we zomaar in Folkestone.
Links rijden. En daar zie je nog een keer de trein waar we uitkomen. Onze lege wagon. Sick. Welkom in Engeland. Woehoe. We zijn nu in Folkestone. En het is nog ongeveer 2 uurtjes naar Londen. Naar jullie hostel. Nou, we rijden hier dus miles per hour. Dus de borden zijn ook in miles. Wie weet hoeveel 40 mijl is? Hoeveel kilometer per uur? 64. Ongeveer, ja. Je moet nog rekenen ook onder het rijden. Londen, 63 kilometer, zegt hij. Waar gaan wij langs dan? Oh ja, nou, dat zijn dus mijls. 63 mijls, 115 kilometer. Oh ja, en zoals je misschien hebt gemerkt, is de klok een uur teruggegaan. Dus het is nu 12:30 in plaats van 12:30. En als een ons tweeën samen naast jouw reserve, stel me weer dan wat hoger. Genoeg varens rennen zonder zee. Maar het gaat mooi, we staan in ieder geval niet vast. Nee. Jongelui, over 5 minuutjes zijn we bij het hostel. Dus jullie kunnen vast beginnen met de bus opruimen. Zodat de bus er weer net zo bij staat als vanochtend. En vergeet je spullen niet. Dan wens ik jullie veel plezier. Voorzichtig, let op elkaar en op zakkenrollers en zo. That's it. Ja, dat is hem. Oké. Welke gek plakt er nou weer kauwgom aan de bus dan? Even kijken of dit wel... Thomas, deze voor jou? 3 uur. Leeg in Londen. Op naar mijn eigen hotel. Groep zit in Camden Town en ik zit in, is het Paddington? Ja, ik denk het wel. Paddington / Lancaster Gate. Daartussenin, bij de Kensington Gardens. Nou, prima. Yo. Ja, wat? Hij zegt dat ik links moet laden en lossen. Ja, gast. Dan sta ik 20 minuten op een bushalte. Dat is niet de bedoeling. Het is 5,5 kilometer naar het hotel. Dat is mijn hotel. Bayswater Road. Hey. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Ik vind dat eigenlijk niet normaal. Wat voor geluid er uit die bus komt. Ja, het is nu natuurlijk 3 uur Engelse tijd, hè. In Nederland is het 4 uur. Hoe laat was ik vanochtend opgestapt? 8. Dus in 8 uurtjes. Oh, dan klaag ik niet hoor. Ik wil wel boos doen, tandloze versnellingsbak, maar jij loopt door rood. Ik ben alles in Londen een beetje vergeten hoe het werkt. Dat is niet erg. Ik weet wel waar het gaspedaal in het stuur zit, dus... Oké dan, is de busparking vol? Dat zou toch weer wat zijn. Moet daarin. Hij gaat dan weg, die man.
Tijd. Lol. Ik sta geparkeerd. Hier, kijk. Zwijnerij is het. Kauwgom in tapijt vind ik ook altijd onnodig. Nou, we kennen het riedeltje wel. Ik ga lekker naar mijn hotel. Ik moet plassen. Die wc is helemaal vies ondergepist. Oh, ze hebben het opgeruimd. Die hele... het stinkt hier ook. Wow, mooi. Busjes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 touringcars of zo. Hotel, 10 minuten lopen, 0,4 mijl. Dat is lekker, want ik heb nieuwe werkschoenen. En ik heb zere poten, want ik heb ze niet ingelopen. En ik dacht vanochtend, ik doe ze aan. De hele week. Ben je echt in Londen geweest? Oh, die. Daar. Oh, you're a group? No, only the driver. Oh, okay, cool. You got your ID with you, babe? Were you here before? Yeah. Yeah, and you had them... Yeah. Yeah, I remember you, yeah. Last year. Wow. Wat een grote kamer. Oh, wat lekker. De vorige keer dat ik hier sliep had ik echt een mini kamertje. Oh, wat nice. Hier ben ik heel blij mee. Uitzicht is ook heel mooi. Maar dat boeit me geen zak, want ik ga hier toch niet veel zijn. Ik hoor duiven. Ze zitten hierboven volgens mij. Veel beter dan de vorige keer. Mini. Nou, prima. Helemaal goed. 6:45 Nederlandse tijd. Oh, we gaan eens even op voedseljacht. Ik heb honger. Zo, 6:15. Ik ben weer thuis. Ik ga douchen en chillen. En morgenochtend brengen we de groep eventjes weg. En that's it eigenlijk. Dan hebben we een vrije dag. Dus dat is leuk. Lekker koesen en tot morgen. Morning. 6:10. Bijna klaar om naar de bus te gaan. We gaan nog even koffie halen. En dan naar de bus lopen, opstarten en richting de groep. Ik moet daar om 9 uur zijn, maar ik weet niet hoe lang het duurt. Ik heb sowieso 3 kwartier gerekend. Het kan hier wel eens druk zijn in de ochtend, dus we gaan veel eerder weg. En vandaag gaan we naar Buckingham Palace. En daar is om 11 uur de wissel van de wacht. Dus zij willen daar om 10 uur zijn. Oh, sick. Al die andere dingen zijn ook weg. Het stond hier gisteren nogal vol, met allemaal trailers. Goed, even zien, hoe laat is het? 9:18 Nederlandse tijd. Plaatsen. Ik moet de Nederlandse tijd aanhouden, want anders dan mis je dus een uur. Dan kun je daarmee prutsen. Dus ik hou gewoon de tijd van de tachograaf aan. Ja, dat moet ook. Dus het is nu 7:20 hier. Ik ga nu rijden. 6,2 kilometer zonder file. 20 minuten. Nou, geloof ik niet. Dus we gaan maar rijden. Kijk, hier zie je ook al van die gaten in het asfalt. Dat is dat er iemand ook bij op is geknald met zijn bumper. Ja, vanaf de andere kant. Dus ook hier weer luchtvering even omhoog. Zo dan, hier loopt even zo'n windhond voor de bus. Oh, een heleboel zijn er. Ineens die hond voor de bus. Ja, dat overleeft hij niet. Kan ik je zo zeggen. Kom maar. Die herrie van gisteren, dat is dus... ik was gisteren een beetje aan het klimmen en aan het inhalen. En toen werd mijn koelwatertemperatuur die ging een beetje omhoog. Dus die melding staat nou in het scherm. En die melding gaat er even niet uit. Dus mijn koelwatertemperatuur was gewoon weer goed de hele rit. Doordat hij daarin staat als soort foutmelding,
wordt ventilator achter in de bus. Omdat de koeler wordt aangejaagd de hele tijd. Dus alle herrie die je hoort, nou, eigenlijk is het een soort storing. Alleen er is dus niks aan de hand. Iedereen zit achterstevoren hier op de fiets, omdat die bus zo'n herrie maakt. Het is net een straaljager of een stofzuiger. Dat vind ik dan wel leuk, want ik ben hier dus 1 of 2 keer eerder geweest. En dan weet je al een beetje de weg. Dan hoef je niet meer zoals die eerste keer helemaal te kijken. Kan het wel, past het wel? Dan weet je een beetje hoe de stad in elkaar zit. En dan herken je ook sneller straten, of je er wel of niet in kan en zo. En hier, op dit hoekje, ben ik een keer met mijn moeder en zus geweest. Toen zijn we, weet ik veel, een weekendje naar Londen gegaan of zo. En toen sliepen wij hier. Dus hier rijd ik nou iedere keer langs. Dat vind ik ook leuk. Dat was nog voordat ik met busrijden begon. En toen was ik ziek en toen heb ik de hele tijd gebarfd in het hotelkamertje. Nice. Zegt hij ja, dan zegt zij nee en andersom. We gaan hoe dan ook vandaag nog uit elkaar. CD van ons allebei. Van mijn moeder, dus van mij. Haal ik dit? Ja, precies. Goedemorgen allemaal. Lekker geslapen? Lekker op tijd allemaal, heel fijn. Voorgesorteerd en dan gaat er toch iemand in mijn spiegel. Nederlanders. Wat? Morning. Morning. You dropping off? Yeah, and then I'll just leave. Thank you. Yes, can we go? Yes. Doe alleen even de voordeur open, want dan stuiven ze in ieder geval niet zo de weg op. Bye. Nou, Buckingham Palace, geweldig. Gepakt. Nou, exact op de minuut af 2 uur over gedaan. In kilometers hebben we nu door de stad afgelegd. Moment. 17 kilometer. 2 uren. Nou, dat was dat. Ik stap uit. Ik denk, heb ik hem nou echt zo scheef neergezet? Maar toen keek ik aan deze kant. En hier sta ik gewoon recht. Dus dat vak is scheef. Nou, dit is mijn kantoor voor vandaag. Ik ga een vlog maken. Had ik dat net verteld? We waren bij Buckingham Palace en toen kreeg ik bericht van de groep. Ja, die wisseling van de wacht is helemaal niet vandaag. Dus ik even vragen bij mensen. Dus ik dacht, oh, dat meen je niet. Wat lullig. Ja, het is alleen op maandag, woensdag, vrijdag en zondag. En vandaag is het dinsdag. Dus weet ik dat ook weer voor de volgende keer. Zo, ik heb nog even een stukje gelopen en gechilled. En ik ga nu douchen en slapen, want morgen moeten we weer vroeg. Want we gaan morgen naar Oxford. Dus lekker koesen. Tot morgen. Morning. 7:30. Koffie halen, naar de bus lopen, groep ophalen en naar Oxford. Ik word blij als ik de bus weer zie. Kijk, daar staat hij. We hebben een Belg, een Fransoos, 2 Britten en een verdwaalde Hollander. Morning. Optische check. Alles klaar. Going back
België-land, Verenigd Koninkrijk. Ik start precies dezelfde tijd als gisteren. Here I go down that wrong road again. Mooi. Busje omhoog zetten. Oh. Ga maar. Going back where I've already been. Nou, mooi ASO. Ik hou hier het hele prutje op, maar ja, dat is... Het ging allemaal echt vet vlug. En nu is het in deze straatfile. Ik race echt zo wap overal omheen, maar toch niet. Even kijken. Hey, hallo. Londen-Oxford is 95 kilometer. Ruim 1,5 uur staat ervoor. Maar zoals je ziet is het ontzettend druk hier in de stad. Dus het zal wel wat langer duren. En dan hier rij je Oxford in aan de onderkant. Hier laat ik ze uitstappen, daar even keren. En dan mag ik hier parkeren. Dit is gewoon van Arriva. Zeker. Hoi. Goedemorgen. We gaan even kijken of de bus vies is. Ja, behoorlijk. Heb je zo'n blauw lampje? Eeuw. Goedemorgen allemaal. Lekker geslapen? Leuke dag gehad gisteren? Bij de spectaculaire wissel van de wacht? Het is 95 kilometer naar Oxford. Op de snelweg rijden we 100 km per uur. Dus kun je uitrekenen hoe lang het duurt. Gordeltjes om. Een goede reis. Ik heb geen bananen. Ik heb geen bananen vandaag. Alleen die vete deuren komt, gaat wat te ver. Daar is mis geen naam. Met de deuren aan de goede kant. Waar ik ook ga, een schaduw achterna en ik kan het niet verklaren. Zo, hier is de groep uitgestapt. En ze lopen die kant de stad in, maar aan de andere kant op is sneller, maar prima. Ja, Oxford. Ik ga naar de busparking, want hier kan ik niet staan. Ik sta ook aan de verkeerde kant van de weg. Maar dat komt omdat we bij de luiken moesten. We moesten even water uit de bagageruim halen. Dus ik denk, ik zet hem aan deze kant neer. Dan kunnen ze in ieder geval veilig uitstappen en dan kunnen we bij de luiken. Oh ja, deze vage busparking weer. Het is hier druk. Wat zijn er veel bussen in Oxford? Hey, TCR. Hier, ik sta niet zo heel handig. Daar staan nog 2 bussen zo. Maar ja, weet je, ik sta ook niemand in de weg nu. Ja, misschien hem als hij eruit wil. Maar dan ga ik voor hem aan de kant. Hier is nu wel plek, maar boeien, ik zet hem neer. Ik sta lekker in de zon, ik vind het wel heerlijk. Wat nu dus vervelend is, is dat ik naar de wc moet. Maar hier is niks. Dat ik denk, ja, je zet hier wel eventjes 20, 30 poppetjes neer. Zonder toilet. En mijn eigen toilet is vies van de bus. Dus daar wil ik eigenlijk niet op. Oh ja, het is nu 11:30. Ik moet ze om 2 uur alweer ophalen. Dus laten we zeggen dat ik hier ruim 2 uren sta. Dan ga ik niet de stad in en weer terug. Want dan vind ik te veel gevliegen. Ik ga gewoon heel lekker hier zo in het zonnetje chillen in de bus. Vorige keer ben ik ook al in Oxford geweest. Heel druk. Nou, ik denk dat er wel 20 bussen staan. Als er 20 bussen zijn, dan weet ik ook dat het heel druk is in de stad. Dus ik ga mij daar vandaag even de vingers niet aan branden. Geen zin in. En nog even een filmpje afmaken op mijn laptop. Nog meer Nederlanders. Machtig. Mooi deen. Dit is mijn kantoor. Het is 2:15 bijna, dus ik ga weer die kant op om ze op te halen. Kijk, ik sta heel debiel.
Maar dat heeft te maken met mijn instapdeur. Want anders sta ik midden op de weg. En ik zet hem nog alleen een klein stukje naar voren. Nu kunnen ze gewoon instappen zonder dat ze op straat lopen. Vier uur leeg bij de jeugd. En nou weer naar mijn eigen hotel rijden. Het is druk in de stad nu. Dus ik hoop dat we er een beetje vlot doorheen zijn. Mooi. Op de parking. Nou, vandaag 214 kilometer gereden. Tien voor 7, ik ben weer in mijn kamer en ik ga douchen en naar bed. Tot morgen. Morning, 7:30, koffie halen, groep ophalen. En wij gaan vandaag naar een begraafplaats waar het zou spoken. Geen idee. En daarna zet ik de groep eruit bij de Tower Bridge als het goed is. Busje aan de loop. Die is ook mooi. En juist, het is nu 8:30, dus ik ga maar rijden. Ik steeg in de kuil, gek. Goed, hallo. Wie heeft dat bedacht om hierheen te gaan? Oh, zo mooi. Nee, ik ga nog een wijzen. Krijg jij die prijs? Ja. Nou, ik sta dus op deze fantastische plek. Nou ja, op zich is het prima. Alleen daar staat heel groot parking suspension. Maar het is hier wel breed zat en die jeugd is bij de stoep uitgestapt, dus dat is wel mooi. Het was even een bumpy ride om hier te komen. Niet helemaal de bedoeling. Veel te krap. Maar dat kwam omdat hij daar zo'n afzetting was. Nou, nu dus weer even wachten. Ik denk 2 uurtjes of zo. Het is nu precies 10 uur. Ik denk dat ze om 12 uur hier weer zijn. En dan rijden we naar de Tower Bridge. En dan ben ik klaar. Wat Aan de kant of in de krant? Wat doet deze Heel dichtbij. Ja, dat weet ik. Maar hij staat midden op de weg. Ja, nee, zeker, ja. Hij heeft gewoon rood licht. Hij gaat ook geen centimeter aan de kant. Kali, ik mis je, Kali. Waarom liggen al die fietsen hier? Oh. Als je voor je kijkt, wat zie je dan? Tower Bridge. En daar gaan we overheen met de bus. Hier, Henk Wijngaard op de fiets. Ja, ik blokkeer hierin met het hele kruispunt. Sorry, ha? Als het niet kan, kan het niet, hè? Long as I see the light. Hoi. Weet je wat dat is? De sjarf of zo? De scherf. Heeft u toch ook echt zo'n onstaand gebouw? Zo'n ei? Die buttplug? Nee, ik weet het helemaal niet. Ja. Is dat de Tower Bridge? Dit is de Tower Bridge. Ja. Ik moet doorrijden van die man. Sorry aan. Hier, er wordt gewoon een heel pelotoontje dan. Oh. Dat is Keir Starmer. Of de koning.
Hey, jongen. Ja, die zit foto te maken. Weer een mooie reclame voor Veenstra. Wat mooi niet? Zo'n roestig blauw brugje. Prachtig. Ja, ik vind het wel een apart kleurtje. Ja, dat gaat wel op. Ja. Uit de groep van Kaartenberg-Alkmaar moeten ook... Mooi, maak je klaar om uit te stappen. We gaan zo rechts en dan gaan we eruit. Busstand. Nou, we staan midden op het dik. Die is leuk. Het is hier helemaal vol. Wat is het nou weer dan? Ze gaan hier allemaal pas om 7 uur weg. Het is nou 2 uur. Dus dan als ik pech heb, moet ik 5 uur wachten en schuiven met mijn bus. Nou, ik vind het wel goed. Ik zet hem eerst gewoon hier neer. Ik heb geen haast. Update. Ik sta al 2 uur en 50 minuten op de straat te wachten totdat er plek is op de busparking. Dus dat is geweldig. Maar ondertussen ben ik nog steeds bezig met het vlogje. Dus maakt me niet zo heel veel uit. Ja. Ik zie nou dat een andere bus erop rijdt. Het terrein oprijdt. En dan gaat hij zeker net voor mij parkeren. Dus ik ga nu ook maar weer verplaatsen. Ik zet hem ook wel even met neusje het terrein op. Want het gaat nou niet zo zijn dat ik hier 3 uur sta en dat iemand anders snel op mijn plekje parkeert. Waar ik het op gemunt heb. Dat gaan we niet doen. Hij heeft een heel klein busje, dus hij kon daar wel staan. Wow. Hij zet nu zijn luchtveding omhoog, zie ik. Kun je even zien hoe dicht dat langs de grond gaat. Wow, ja. Nou, eindelijk na ruim 3,5 uur wachten is er daar plaats. Yes, dus ik had hem al even hier dus neergezet. Yes. Is gekregen van mijn moeder. Nou, mijn geduld werd even op de proef gesteld, zeg. En als wij. CD van jou, CD van. Schattig, hij gaat mij helemaal helpen, maar ik zie het wel. Prachtig. Eindelijk. Super. Oh, finally. Ja. 3 heures. Ja, 3 heures. Là. Ah, vous êtes pas loin. Et vous filmez en même temps que vous conduisez. Ah, ça c'est pas bien. On se filme, hein, super belle. 3,5 uur gewacht op parkeerplek zonder chagrijnig te worden. Ik ben trots en ik ben blij, want nu ben ik dus echt klaar met werken. Au revoir. Merci. Bon voyage. Nou, ik heb een plekje. Ja, mooi voor je. Ja, nou, hè? Geduld wordt beloond, blijkbaar. Ga naar je hotel zien. Ja, zal ik doen. Hey, goeie Succes zometeen. Doei! Hier stond ik 3,5 uur lang van me uit te staren. Gegymd. 7:50. En nu weer naar mijn hotel lopen. Dus mijn hamburger. Zonder brood. Lekker couchen. Morning.
7:20. Ik ben klaar voor vertrek. Ik heb alles weer in de koffer gekregen. Ja, ik had mijn wekker een uur te vroeg. Dus ik ben veel te vroeg klaar. Hoe laat moet ik vertrekken? Ja, 9 uur. Ach, weet je. Ik ga naar de bus, dan ben ik mooi op tijd. Ja, wat is dus het ding? Officieel zouden wij om 12:30 vertrekken vandaag. Maar de groep die heeft gevraagd of we eerder weg kunnen. Nou, ik heb alle tijd. Ik heb ook een aflos in Nederland weer. Dus ik hoef niet mijn maximale rij- en diensttijd te benutten vandaag. Dus ik heb gezegd, dat is goed. En we hebben contact gehad met de trein. Die doen niet moeilijk. Dus we gaan het erop gokken dat we eerder op de trein kunnen. En zo niet moeten we daar een poosje wachten. Vind ik niet erg. De jeugd weet het niet. Ik heb het met docenten overlegd en die zeiden ook, we gokken het erop. Ja, het is wel vrijdag, dus ik denk dat er wel heel veel verkeer ook weer terug naar de Europese kant gaat. We gaan het meemaken. We gaan in ieder geval zo meteen naar het bootje en anders dan hebben we pech gehad. Kijk, nou is er helemaal niemand. Het is toch bizar dat ik daar gisteren 3,5 uur heb staan wachten. En nu is er gewoon niemand. Die man was er gisteren wel. Even checken. Ik zal nog even zakjes ophangen trouwens. En alle volle zakjes weghalen, want dat heb ik helemaal niet meer gedaan, zie ik. Hihi. Beginland, Verenigd Koninkrijk. 9:53. Mooi, let's go. Ik heb 1 keer trouwens de trein gemist. En dat was ook heel vervelend. Want de trein daarna was vol. En toen moest ik dus nog een trein wachten. Dus toen hebben we daar ook lang gestaan. Eerst helemaal haasten. En dan toch net niet gehaald. Ik weet ook niet hoe dat kwam. Volgens mij hadden we te weinig tijd gerekend of zo. Of misschien was er wel file. Een beetje van beide natuurlijk. Dus het kwam helemaal niet zo lekker uit met mijn pauzes. En dan bij Antwerpen nog file. Ja, trein gemist. I'm gonna keep on loving you. Wat een kanon, jongen. Morning allemaal. Wij gaan naar de boot rijden. Dus 113 kilometer. Moet even kijken. Nou, het terrein ook goed. Hetzelfde. Iets met water. Daaronder of erbovenlangs. Whatever. Ja, duikboot. Goeie reis. Lief zijn. Nou, het is 9:55. We rijden net weg. Dus eigenlijk precies op tijd reden we weg. 113 kilometer. Er staat 2 uur voor. Dus dan hebben we 12 uur bij de boot. Bij de trein. Jeetje, ik met mijn boot. Ja, je hebt nog wat gepost op hun Facebook-list. En Twitter en zo, dat kwam je allemaal. We hebben een podcast met over. Zometeen deze man. Confirm, no pets. Declare your vehicle. Diesel. You have arrived too early. Okay, just bear with me one moment. Okay. But then head into the customer service desk with that ticket. They print off. Okay, perfect. Thank you. Thanks, bye. Oké, we zijn dus veel te vroeg. En nu moet ik naar de servicebalie om een ticket te halen. Dus ik weet niet wat dat betekent. Gaan we eerder of niet? Het is nog een verrassing. Zo. Het is smalle hier. Kanonnen. Oké, all vehicles. Reject referral. Oké. Hi. We're a bit early, so I need to go to the service desk. Yeah, I'll show you right now. Oh, okay, perfect. And who have you got travelling with you anyway? A school kid. Ik heb een ticket gekregen tussen 2:45 en... Wat zei ze nou? 2:45 en 4 uur of zo. Of 3:30, weet ik het. Maar het is nou 11:15. Dus dat is over 2,5 uur. Dus dat is niet best.
Maar ja, dat was de gok die we hebben genomen. Misschien als we in de rij staan, dat we eerder aan de beurt zijn. Dit krijg je dan, dit plakje op je raam. Nou, 2:50. En we mogen eindelijk er naartoe. 2:50, dat is nog vroeg eigenlijk. Wat zei je? Oké, we mogen zo doorrijden. Waarom staan ze even voor een rood kruis? Ah ja. Computer. Oh, oké. Perfect, Messi. De computers doen het niet, daarom staan we hier. Hij kan dus onze paspoorten niet scannen. Dus hij laat ons nu door die poort. En hij zegt, als je liegt over je nationaliteit, dan word je in Frankrijk eruit geplukt uit de bus. Dus we hebben iedereen gevraagd, heb je een Nederlands paspoort? Ja. Oh, waar moet ik nou heen? Oh nee, large. Ja, is wel goed. Dus het zal wel goed komen dan. Hallo. Ja. Oké. Thank you. Bye. Kijk, we staan dus in een apart laantje. Ik denk als een soort van reserve. Want die andere bussen links, in de linkse laan, die gaan natuurlijk eerst erop. Wij zijn de laatste categorie, dus als ze plek over hebben, dan mogen wij. Nou, je raadt het nooit. Maar we gaan als eerste. Hoe kan dit? Auw! Hoi. Maar dan ook in Londen met een schoolreisje. Als je niet aan onze regels kan houden, blijf je vaak goed in de bus. Je hebt het water. Ja, hallo, ik ben niet om. Dat wel. Zou ik nog even zeggen dat ze... Blijf maar heel even daar. Het is even een moeilijk stuk. Ik zeg het zo wel, ja? Yes. Ja, tijdens deze treinreis blijven we allemaal zitten. Nou, mooi. Nice, in één keer erop. Hatsa. 3 keer is scheepsrecht. Ik heb dit is de 3e keer dat ik op de trein ga. Dus ik was ook nog nooit vanaf deze kant op de trein gegaan. En daar gaan we alweer. Oh. Dat is een lege wagon met een wc. Daar was ik nog nooit geweest. Dus daar is het toilet. Daar zitten wij in. Service tunnel. En nog één. Hi. Oh, it's free. Ja. Ja. Kijk, daar is de bus. Achter dat deurtje. Ik blijf het wel heel bijzonder vinden. Is toch gek dat dat allemaal past? Best een mega trein eigenlijk. Ja, maar begrijp... Hardsteen. Oh ja, dat kan natuurlijk ook nog. Past precies, hè?
Dat niet veel reden moet zijn. Nee joh. Doei, bedankt. Oh. Hè? Die vrouw gaat helemaal tegen het verkeer in. Wat zie ik nu? Oh, die gaan alle vrachtwagenchauffeurs denk ik ophalen. Want die zitten niet in hun vrachtwagen, maar die zitten in een... Daarom noemen ze dit de Stinky Express. Die zitten met z'n allen in één zo'n hok. Ja. Neem schakel heen. Mijn luchtvering, de bus een beetje omhoog, want die knik die daar zit, anders lig je zo met je snuffert op de grond. Oh, deze man heeft heel veel haast, zeg. Hallo daar. Wat ga jij doen, jongen? Hij haalde ons in bij de terminal. Ik zou wel haast hebben. Oh ja, we rijden weer rechts. Oh ja, we rijden weer rechts. Frankrijk. Lekker dingen, jongen. Ja, het kan natuurlijk op die tijd wel. Ja. En nog steeds als je het nodig hebt. Nee. Dat is niet. Dat ding ons inhoudt. Trek je ook uit. Nou, Antwerpen. Ik ben de Kennedy Tunnel al door. Met 90. En nou eens even zien hoe het hier gaat. Zo. Ik zal het nog één keer doen, ja toch? Mooi. Wij zijn inmiddels aan het wisselen. Ik heb alles uit de bus en Jan heeft alles in de bus. En dan ga ik zo met Congo naar huis. Als ik voor 11:30 thuis ben, dan komt het precies uit met mijn rijtijden. Dus dat is perfect, want het is 3 uurtjes of zo. Dus het kan allemaal mooi. Ik ga meteen naar huis. Ik ga niet naar buitenpost. Beter. Bijna klaar. A27 is dicht, dus ik moet nog omrijden ook. 11 uur. Ik ben thuis. Als je het een leuke video vond, doe even een duimpje omhoog. En als je kan missen, laat even wat hypepunten achter. En tot de volgende video. Doei! On tour, she's flying through